Mattech Innovative Soldering and Brazing. De specialist op het gebied van high-tech solderen. Mattech bestaat uit 2 onderdelen. Mattech Development and Testing is gespecialiseerd in het ontwikkelen, optimaliseren en testen van alle denkbare soldeerverbindingen. Onze hoogwaardige materialenkennis wordt ingezet bij het onderzoeken van soldeerverbindingen en daarbij is dwarsdoorsnede-onderzoek een belangrijk middel om informatie over de verbindingen te vergaren. Allereerst is hiervoor een nauwkeurige samplepreparatie noodzakelijk. Uitzagen, voorschuren, inbedden en schuren of polijsten zorgen voor een sample dat goed te onderzoeken is. Vaak wordt gestart met licht microscopisch onderzoek. Hierbij zijn diverse beeldanalyses en metingen mogelijk. Scanning Electron Microscopy, SEM, uitgerust met EDX, maakt een nog sterkere vergroting mogelijk en het materiaal kan geanalyseerd worden op elementniveau. De inzichten die hiermee verkregen worden, helpen bij de verdere optimalisatie van uw product of proces.